Als iets de bouwagenda wel heeft duidelijk gemaakt, is dat het echt een samenwerking moet zijn. Het moet integraal zijn. Bij het ontwerpen, bij het bouwen, alles moet met elkaar samenvallen. En we hebben een enorme opgave voor de boeg liggen. 2050, het is een getalletje wat je niet snel vergeet, maar het is al wel over 29 jaar. En dat gaat sneller dan je denkt, kan ik u verklappen. We hebben meer dan 1 miljoen nieuwbouwwoningen wat we uiteindelijk moeten gaan omzetten. Waar moeten die dan komen? Hoe dan? Nou, er zijn altijd mensen die zich daarmee bezighouden. En 2 van die mensen heb ik inmiddels naast mij staan in mijn studiootje in het Hilton Royal Suite. Welkom, Carolien en Ben. We houden netjes 1,5 meter afstand. Dus als u denkt, nou, ik zie er maar 2 in beeld en Helga net niet. Dat doen we dan eigenlijk gewoon een beetje bewust. Corona gaat voorop in elk geval. Ben, laat ik bij jou beginnen. Wie ben jij en hoe zouden we jou kunnen kennen? Ik ben Ben Verberkel. Iedereen kent mij van de Erasmusbrug. Dat is mijn meest belangrijke project wat ik al heel jong mocht ontwerpen. Ik was denk ik iets van 33 jaar. Ik heb een architectenbureau. En ook nog eens een keer een heel mooi ander bureau, Nazi UN Studio, wat het architectenbureau is. Een UN Sense bedrijf. Dat is een bedrijf wat zich richt op technologie en de gebouwde omgeving. Ja. En ik ben taskforce lid van de bouwagenda. Dus Jeetje, heb je nog wat tijd over? Ja, ik sport elke morgen, dat helpt. Oh, dat scheelt. Ja. En wat is die sport dan? Ik ren elke dag. Ja? Ja, dan hou ik het wel. Maar voor. Joggen of echt rennen? Nou, joggen, ja. En hoe lang ga je dan? Ongeveer 1,5 uur. En waar woon je? Amsterdam. Als dan ga ik het Vondelpark in. Ja. Oh. Ja, dat helpt. Ja, is leuk, want zo leer je iemand toch ook weer een beetje persoonlijk kennen. Dat is toch altijd wel grappig. En ik ga zo met jou verder praten, want naast jou heb jij jouw collega in crime staan, zou ik in dit geval zeggen. Carolien, hi, vertel eens, wie ben je en waar kunnen we jou van kennen? Ik ben Carolien Gerels, ik woon ook in Amsterdam en misschien kennen jullie mij als wethouder, want ik ben 8 jaar wethouder geweest, zo ken ik Ben ook. En nu werk ik bij Arcades en mijn baan is eigenlijk om steden van elkaar te laten leren. Dus als we iets slims doen in Amsterdam, bijvoorbeeld op het gebied van fietsen, en ja, het wordt corona en Milaan zegt we willen overnight fietsstad worden, dan gaan wij dat met mijn collega's in Milaan proberen te regelen. En dat is superleuk en heel inspirerend. Ja, dat kan wel voorstellen. En dat het ook best wel uitdagingen zijn, maar dat je Nederland er misschien juist als fietsland ook wel hele mooie voorbeelden hebt liggen. Zeker, maar bijvoorbeeld hè, in dit verhaal praten wij ook over het overkluizen van sporen. Daarvoor zijn we naar Parijs geweest, dat kunnen ze daar heel goed. En dan is het heel inspirerend om te zien hoe ze dat precies doen. En hoe je daar misschien ook nog kunt innoveren. Dus dat sluit prachtig aan bij de bouwagenda eigenlijk wat ik doe. Ja, maar dan ben ik eigenlijk ook heel nieuwsgierig. Hoe hebben jullie elkaar gevonden dan in dit project? De rest mag je achterwege laten, maar in dit project. Nou, het was voor mij heel erg belangrijk in die taskforce om ja, na te denken hoe je niet alleen als architect, hoeveelheid opgaves die hebben en die verdichtingen die we nu moeten gaan ontwikkelen met elkaar, dat je dat niet alleen doet. Dat je met alle kennis en kennisinstellingen, zou je moeten zeggen, en alle specialisten uit het vak, maar ook uit de politiek, moet bij elkaar brengen. En ik kende Carolien al veel langer via het werk wat we met elkaar al deden. Dus we kennen elkaar professioneel, maar ook privé. Dus ik vind het, we zijn ook vrienden. Dus doe je ook een hardlopen, Carolien, of niet? Nou, niet zo hard als Ben, hoor. Nee. Je fietst gewoon achteraan en je moedigt dan Ben aan. Nou, kom op, Ben, je kan het. Kom op, Ben. Zo is het niet, maar het is heel goed om met elkaar te werken. Ja, en in die samenwerking zijn we dus achtergekomen, nou, we gaan gewoon een boek schrijven over hoe we dingen kunnen bereiken. Ja. Nou, weet je wat? Als ik nou opzij stap, dan hebben jullie even de vloer om de mensen thuis uit te leggen wat voor leuke dingen jullie in de petto hebben voor hun. Ga je gang? Heel goed. Goed, dan beginnen we met het eerste plaatje. Ja, wat wij willen is nog nooit gedaan, is de titel van het boek. De kracht van integraal bouwen gaat het over. En ik kan natuurlijk niet in alle details elk hoofdstuk van het boek doornemen, maar het gaat dus eigenlijk over die nieuwe opgaves, hoe we met elkaar kunnen innoveren. Niet alleen maar in de bouw, maar in de hele sector. En dit plaatje geeft het misschien enigszins aan. En het werd ook straks al enigszins genoemd. De integraliteit is niet alleen maar nodig door iedereen zeg maar, uit de sector bij elkaar te krijgen alleen. Maar het gaat over nieuwe manieren van werken. Als je kijkt naar de manier waarop de sector nu is georganiseerd, is het behoorlijk gefragmenteerd. En al in zoveel andere sectoren zie je
veel meer integratie, veel meer actoren in een netwerk die veel meer met elkaar proberen te innoveren en op mooie manieren te innoveren. En ik zeg altijd van misschien zitten we in onze sector ergens nog tussen de Walkman phase en de iPhone fase in. En daar willen we wat aan veranderen. En zoals we ook eerder aangaven, de ruimteclaim van vandaag is ongekend. Hè, de verdichting, de hoeveelheid mobiele aspect, OV, maar de energie, infrastructuur, de nieuwe fietspaden die er moeten gaan komen, circulariteit, de klimaatadaptie, de leefomgeving. En er zijn wat dat betreft zoveel conflicterende opgaven, zou je bijna kunnen zeggen. En dat hebben wij op een hele mooie manier bij elkaar willen brengen in een kaart die Caroline Gerels zometeen gaat toelichten. Maar om tot zeg maar een werkelijke integraal plan te komen en tot innovatie te komen, moeten we niet die opgaves gaan stapelen, zeggen wij, tegen elkaar. Maar, en dat kun je ook allemaal in het boek vinden, hebben we een soort manual bedacht waarmee je veel meer en beter integraal met elkaar in een soort nieuwe manier van werken, die specialisten, en zo zit de taskforce eigenlijk ook in elkaar, de ingenieursbureaus, de planologen, de architecten, de kennisinstellingen, de bouwers natuurlijk, met iedereen die daarbij hoort, bij elkaar te brengen en daarmee, ja, we noemen dat een pre-concurrentiële samenwerking te introduceren, dus een fase waarbij je voordat je gaat aanbesteden echt met nieuwe ideeën komt om op de juiste manier, op de juiste plekken te innoveren. En we weten dat er bijvoorbeeld in de geschiedenis hele mooie nota's zijn geschreven. Bijvoorbeeld de tweede ruimtelijke nota die in 1966 was geproduceerd. Die keek al iets van 34 jaar vooruit. En wij zeggen nu ook van je moet niet alleen naar 2030 gaan kijken, maar je moet naar 2050 gaan kijken. Als het gaat om die verdichting, want dan gaat het niet alleen maar over 1 miljoen woningen, maar wij zeggen zelfs 1,7 miljoen woningen. En dat houdt in dat je dus op een hele nieuwe manier anders gaat plannen naar die toekomst toe en ervoor zorgt dat je echt ook op de juiste plek ook de juiste infrastructuur introduceert, de juiste verbindingen maakt, zodat je ook daar op de lange termijn de beste ruimte claimt waarmee je kunt verdichten. En dan draag ik het hierover aan Caroline. Dankjewel, Ben. Ja, wat wij willen is nog nooit gedaan, maar wel op onderdelen. Dat is eigenlijk de crux van dit hele boek. Het boek wat we straks gaan overhandigen aan de voorzitter, Bernard Wientjes, wat hier op tafel ligt. En waarvan u hier de inhoudsopgave ziet. Want het is heel belangrijk om te laten zien dat het ook een heel praktisch boek is. Het is een manual, zei Ben al, aan de hand waarvan je in je eigen wijk, in je eigen stad, in je eigen regio aan de slag kan. En dat hebben we eigenlijk op 4 plekken ook al heel concreet uitgeprobeerd in zogenaamde ateliersessies. En hoe je dat moet doen, dat staat hier ook in. Want wij zeiden, innovatie is een prachtig woord en wat wij willen is nog nooit gedaan. We gaan het wel proberen in die ateliers, omdat wij vinden dat innovatie een tijd en plaats moet hebben. Innovatie gebeurt alleen dan als je die complexiteit van opgaven ook samenbrengt op een hele specifieke plek, op een kaart. En zo zijn we aan de slag gegaan. We hebben dus in verschillende wijken in Nederland gekeken wat er allemaal moet gebeuren. Respect onderste kaart voor natuur en milieu, kennis van energieinfrastructuur. Diederik Samson zei het al, moet enorme slag maken straks om te verduurzamen. Het geldt voor de gebouwde omgeving, maar zeker ook bijvoorbeeld voor de industrie of voor de landbouw. Dan die kaart van het MIRT, u kent het wel, hè? De planning van wegen, spoorwegen, waterwegen. Dan de NOVI, hè? De omgevingsvisie, door het ministerie van Binnenlandse Zaken gemaakt. En dan vervolgens de woondeals die er al zijn, die gemaakt worden door het betreffende ministerie. En ze hebben ons enorm goed geholpen om nog preciezer te worden. En dat gaan we nu straks aan u laten zien. Want wij hebben al die woningen die er nog moeten komen op de kaart van Nederland getekend. Tot 2030 zijn er 892.000 woningen gepland. Daar moet dus nog iets bij als iedereen zegt er moet 1 miljoen woningen gebouwd worden. Die woningen hebben wij een plek gegeven. In de steden, we hebben gekeken naar 7 criteria, staat allemaal in het boek, waar die woningen dan moeten komen. Nou, op die plek dus. We hebben gekeken naar wat er verder nog zou moeten als je de demografische ontwikkeling bekijkt.
dan moeten er tot 2050 ook nog heel veel woningen bij. In totaal komen we dan op 1,7 miljoen. En dan zijn we inderdaad zo ver vooruit aan het kijken als ze toen in 1966 ook deden met de tweede nota ruimte. Nou, hoe we dat allemaal precies hebben gedaan en wat er precies in Leeuwarden of Groningen moet gebeuren, ziet u in dit boek, leest u op de kaart. En wat ons betreft is het een 0.1 versie. Dat betekent dat wij vinden dat er vooral heel indringend over gesproken moet worden de komende maanden. Bernard Wientjes gaf het al aan, dit is het moment waarop je dingen regelt. Zodat je het ook met elkaar eens wordt. Want ik ben ook heel erg voor één overheid, maar ik ben ook erg voor het Huis van Thorbecke, waarin ieder in staat is om zijn eigen verantwoordelijkheid te nemen. En door met elkaar op die kaart te kijken, om de kaart heen te gaan staan, kom je dus als gemeentes en als provincie en als Rijk heel goed tot een integraal verhaal waarin dit allemaal is meegenomen. Nou, dat laten wij dus zien in die aantallen op die kaart. Ze komen nu van boven, maar in werkelijkheid moet het allemaal vanaf het fundament opgebouwd worden. En ik denk dat u alle herkent dat infrastructuur daar ook heel belangrijk is. Wij zeggen dus, probeer in die periode tot 2030 juist die dingen te doen die niet zo ingewikkeld zijn. Bijvoorbeeld Voorschoten, vind ik een heel mooi voorbeeld. Daar ligt een station, zou je nog veel meer overheen kunnen bouwen. Nou, daar hebben we prachtige voorbeelden van. Het is een mooi, dik boek geworden. En dat gaan wij nu overhandigen aan Bernard Wientjes. Ben. Mag iets doorgeschrijven? Aan het tafeltje mag je staan. Ja. Bernard, eerste boek. Jij hebt ons altijd gestimuleerd. Je weet, in de taskforce heb je altijd gezegd tegen mij vooral, nou, die architectuur is niet alleen belangrijk, maar jij kijkt mee in het hele proces van bouwen en ontwikkelen en maak nou eens een keer duidelijk. En toen Carolien en ik samen daaraan gingen werken, toen zei je vooral van, nou, zet het eens op schrift. Ik kan je ermee helpen. Hier is een boek. Gelukkig op het juiste moment. Niet voordat je met pensioen gaat, grapte je altijd. en ik ben blij dat we het vandaag aan je kunnen overhandigen. En dank. Heel erg dank. Ja, dit is eigenlijk, als ik heel kort mag, Helga, het is eigenlijk de titel van ons werk. Wat wij willen is nog nooit gedaan. Dat geldt voor onze hele taskforce. Wat ik zo belangrijk vind, en één woord erover, is dat het niet alleen gaat over techniek en innovatie, maar het moet ook mooi worden. En het moet woonbaar worden. En de mensen moeten gelukkig worden. En daarom ben ik zo ontzettend blij met dit boek. Ik ga het met liefde lezen en ik hoop dat jullie het breed als inspiratiebron kunnen laten zien aan gemeentes, aan het Huis van Thorbecke, maar wel onder centrale leiding. Ik begrijp dat jij van Thorbecke houdt, maar wel onder centrale leiding. Heel veel dank en succes. Nou, Bernard, ga jij het alvast lezen? Ga ik. Adieu. Want ik kan me ook voorstellen dat jullie misschien dat boek ook wel zouden willen lezen. Nou, kon je het van tevoren aangeven, dat hebben mensen gedaan. Maar wat nou als mensen nu naar jullie luisteren en denken, ik wil het ook. Hoe kunnen ze er dan aankomen? Via de bouwagenda, via de website zal komen te staan waar het verkrijgbaar is. Maar het is ook gewoon in de boekhandel te krijgen, geloof ik. In de Q&A staat een linkje. Kan je aanklikken, kan je toch nog scoren. Mag ik jullie bedanken voor jullie bijdrage en voor het prachtige boek. Ik heb ook weer wat te lezen dit weekend. Dank jullie wel. Vielen dank.